september komt het album uit. Wanneer is het? Nou ja, de planning van de release staat op 22 september. Alleen op dit moment is het gewoon ongelooflijk druk. Dus we hebben nog een paar dagen studio ingepland. En ja, er moeten nog een aantal nummers ingezongen worden. Dus, maar goed, we hebben nog ruim de tijd. Dus het moet vast wel lukken. Ja, het is toch wel weer de boventoon gezelligheid. De titel van het album is ook Gezelligheid kent geen tijd. En ja, omschrijft eigenlijk weer heel goed de liedjes die erop staan. Vrolijke nummers, dansbare nummers. Een beetje een mix van alles wat. Dus ja, voor ieder wat wils. En zijn er ook bekende oude nummers op of zijn het allemaal nieuwe nummers? Nee, toch ook weer bekende oude nummers. En dat heeft er ook te maken een beetje met gebrek aan tijd vooral. En een beetje het gebrek aan inspiratie. Ja, je hebt zo'n druk programma in het land op dit moment. En dat is fantastisch. Alleen je loopt toch weer een beetje achter de feiten aan wat betreft nieuwe liedjes schrijven. En ja, de dagen die je inplant in de studio, dan moet je het maar even doen. En dat lukt gewoon niet altijd. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben ook heel blij als straks een iets rustigere periode aankomt. Dat je gewoon weer lekker compleet een nieuw album kan gaan schrijven. En dat je niet achteraan moet hobbelen, maar dat je een keer lekker vooruit kan werken. Maar ik ben heel trots op het album. Het eindresultaat wat ik tot nu toe gehoord heb is fantastisch. En ja, ik hoop dat de mensen weer genieten. We weten allemaal, de cd-verkoop tegenwoordig is een stuk minder. Iedereen downloadt. Maar ik hoop dat de mensen me willen steunen en het album gewoon in de winkel kopen. Ja. Of op tvoranjeshop.nl, roep ze even. Ja, natuurlijk. Ja, ik wou net zeggen, tvoranjeshop.nl en dan moet het allemaal goed komen.